Ik ben leuk. Ik ben nou weer leuk aan het worden. De Watertorenbuurt is, nevens de gemeente Noord-East-Friesland, de beste optie voor een asielziekerscentrum in Dokkum. De gemeente die je ook nog onderzoekt naar de Treie Terpen en het Kalkhuisplein, maar die voelen nou. Het nijs valt waanzinnig een beetje zwier bij de bewoners van de buurt en ze komen meteen bij elkaar. Ik ben verdrietig en boos. Ja, ik denk van, je bent net geen asielzoekers, maar geen het plek zelf. De omgeving als het juist echt. Het is hier gewoon schitterend. Het is hier landelijk wijnje, het is hier natuur. We hebben hier al 3 locaties. Op de Keppels, de Omloop en bij de Karwei. En nou ja, dat valt bij krek onder een orennaam, asielzoekers. En dan krijgen we hier 250 en straks wordt het 400. Wie zal het zeggen? We hadden natuurlijk ervaring uit het verleden van je. En die bieden geen garantie voor de toekomst. Maar die winnen natuurlijk net zo positief van de asielzoekers. Hè? En daar kunnen we toch voorbeelden van vertellen. Dat zie ik hier nou naar de baan. En dus ja, deze locatie hier. Ik denk Buus, ja, zeker teleurstellend. Een groot part van de buurt liek het in de komst van een AZC. Zij er al een actiegroep en een petitie op starten. Maar net elke nien is negatief. Dan schrik je eerst wel een beetje, want dan denk je van wat gaat er nou gebeuren. Maar als je dan hoort dat er 3 locaties zijn, dan is dit toch echt de beste locatie. Ook voor de mensen zelf. Het zal hier wat drukker worden. Wij wonen dus achter, dus nou ja, als daar bij wijze van spreken een toevoersweg komt hier achterlangs, hebben we in de buurt helemaal geen hinder van, want dan wordt het daar de toevoer gebracht. En ja, er zou wat meer wandelende mensen hier komen, omdat ja, ze moeten naar de stad weer terug. Dus als dat alleen maar eerst, ja, dan wordt een beetje meer levendig in de buurt. En natuurlijk is het zo van, alle asielzoekers zijn natuurlijk ook geen criminelen. Hè? Het zijn 250 Nederlanders bij elkaar, heb je dus ook. Dus ja, en die mensen moeten een plekje hebben. Op 15 mei kan elke nien in een rietsgeerkomsten inspreken. Ontitiert zal deze groep van buurtbewoners teruggaan met het samelen van handtekens. Op 4 juni neemt de gemeente hier officieel een besluit over het AZC in Dokkum. Maar er wel wat dwaan, hè? Want je weet het net, misschien helpt het, je moet er gewoon met dwaan. Hè? Ik voel je wel heel erg machteloos, want het wordt er gewoon, ja, je hebt het gevoel dat het gewoon teruggedrukt. We zullen jongen bij elkaar komen hoe wat en dan zullen we het er weer over.